Actiegroep Don Quixote mag vanmiddag het verkeer op de Oudstudiek net stillezen. Burgemeester Apotheker van Zuidwest-Friesland zei dat er ingrijpt dat de actiegroep de Brege iepen houdt. Apotheker ziet alleen een langzaam actie ta. Don Quixote wil demonstreren in het plan voor een wiemoenenpark in de Isselmar. Van Dalen hebben een ravage onrjochten in het Jeddere Zorgcentrum Vegelinshof in de Jouwer. Het zorgcentrum stiert zo'n een paar weken leeg nadat de bewoners verhuizen binnen uit de nijbouw. Van Dalen hebben inbrutsen in het gebouw en voor 10.000 euro skeer onrjochten. De verhuizing van het Louter-Wetter-instituut Wetsus wordt een hele operatie. Het onderzoeksinstituut verhuist dan van de Van Halhege Squallen naar de nijbouw een paar 100 meter verderop. De proefopstelling ziet maar beginnen, maar er zo min mogelijk verstuurd worden. Juster wordt het hoogste punt van de nijbouw bereikt. Joen en vannacht restig waar, kans op dichte mist en op groenfrost. Morgen is het nog mist, dan zinnen, maar letterlijk bewolkt. En middags wat ruimwetter. Het 12 graden morgen. De zuidwestenwind is matig onkrachtig.